Terwijl we zeer langzaam drinken, wie dan meestal daar zei dat zij veel dood drinken. Vandaag zit ik hier beim Altenheim in Loma Plata. Johan Penner is mijn gast. Dankeschön dat ik hier met dit maken. Ja. Kan je nog maar vragen hoe oud je bent? Ja, ik zie ik reken deze maand nog 93 worden. Oké. Zo haal goud wat op een pokkel en allemaal nog goud fit als mij dat zit. Ja. Hoeveel geschwister ben je thuis? 10. 10 geschwister ben je om daar? Ja, 8 jongens en 2 zusteren. Hoe weet dat thuis met die ouderen? Werden die goed bemiddeld? Wie zei arm? Had je mal gehongerd? Je had niet gehongerd, we hadden ze alles toegedeeld. Mijn ouderen deden dat als zij toedelen. We moesten bewust zijn dat we goeds kregen en ook aan eertrokken. En dat meel wordt toegedeeld in zakken. En dat kregen we maar zelden mal sehr veel uit. Ah ja. Dat was een zware tijd am Anfang. Ja. Aber die anderen Leute die zur Schule gehen? Ja, wir hatten einen großen Teil aus der Weg und wir hatten sehr viele Schüler und wir gingen da alle zur Schule. Und da sind wir auch. Wie viele Jahre? Bist du zur Schule gegangen? 6 Jahre. 6 Jahre? Ja. Bei 14 Jahren dann. Dat we allemaal dan weer de catechismus het wichtigste. Ja. Dan worden we dan bald bij de gemeente komen. En dat weer een regel. We moesten catechismus opzeggen en waar we ons verhouden deden. En we waren een grote partij jongens. Die waren dan meest alle tijdelijk ook. Dat we ons dat dan bereden deden. We wilden dan ook bij de gemeente komen. We waren die al älter en zodat we ons aan zeiden, rijden deden dan ook. Zo dat werkelijke bekeering ga je vielleicht niet zo met je krijgen? Nee, dat we einfach, je moest je het hof verlaten en dan weer je bij je mijn. Ja, we hadden daar nog niet zo jugend, oder niet dat we met de jugend, bij de pregers nog deden, een beetje. Den Tag van je recht? Ja, den Tag van je recht, dat deden we dan. We moesten dan naar wat oudere gaan gaan. En vroeger was hij wel van mij, ik wil bij mij komen. Dat jaar, en dat kwam dan zo. En dan hadden we zij. En die zij, die zijn dan in de kerk. En die zeiden dat dan. Ja, oké. Ja. Maar later dan na der Schulzeit, als du nicht mehr zur Schule gehst, deed du dann thuis arbeiten, dan musst du met dein Pa met arbeiten gehen? Nou, we hadden thuis niet veel te doen, want zomer weer dan ja, im Garten. Aber sonst im Winter, dan ging ik met Papa met, wie weer op mijn arm. En dat had zeer veel, ging met Papa met naar Loma Plata. Wat deed hij? Die had ik door een buur overgenomen, de ganze industrie. Dat deed hij zeer veel op aanvang arbeiden. En dan deed hij ook met eenmaal, daar kon ook wel met komen. En dan wordt we door arbeiden, de middag blijven. En dan zei de rest van mama, ze zal dan wat ruimmerken tot middag. En dan deden ze dan reebrood en een kampje ree. Voor een kalle ramen, ik kon te fout met gaan. Dan heb ik dan tijd en Emma Loma Plata hier arbeid. En dan kwam je dan ook weer. Maar die kreeg dan nog geen kopje geld? Ik weet dat niemand van geld eigen. Nee. En deden die ouderen ook een boon voor? Oh ja, dat weer, als ik 12 jaar ging, dan weer dan
fängt das an. Konntest du auch mal mitfahren? Ja, ich kann sogar von... Hast du da vielleicht ein Erlebnis, was du vertellen kannst? Ja, ganz schrecklich. Dann wir Feierabendjes von Österreich, die hat sich alle Tag berät, die wollen eine Wohnung vor, ich weiß nicht was. Viel Fracht hatten wir immer haben nicht, das weiß ich. Dann fuhren wir ihre Feier los. Entschuldigung, wird das dann mit Asse oder dann mit Pier? Das wird dann noch mit Pier. Okay. Ja, dann hatten wir nicht Asse dabei. Und dann fuhren wir auch so, und wir sehr nah da war ich, da wir Hoffnungsfeld waren, dann da wir ein Weichteu gemerkt, da wir so sehr nah, dann haben wir so frisch rumgehakt, und da wir auch alles an der Water, und dann ging ich um zu schicken, da wir die Stabes und sie wurde ein erst nennen, und dann wurde sie nachschieben. Dat wir alle an der Water? Dat wir alle an der Water. Nach das Jahr dann? Ja, wir sehr viel Water da. Und dann gingen sie schicken, wir Deib, was ewig schnell, wir Platten, Water und Stabes. Dann kamen sie träge, dann bereden sie wurde alle, jeder war apart, und dann wurde die nachschieben. Und dann fuhr ich einer und dann sie die Leute so einfach hängen. Alle red, und dann zaten die alle los, und dann schoven sie die noch, und die Stabes, die wieder so sehr hoch gefallen. Und deshalb hat man wel een schedel nodig dat het derg zijn. Dat zijn ook werkelijk sterk. En dan deden ze de tweede, die ging ook weer, zijn ook een moeten derg. Maar weer rein weit van schuiven en de pier ook. En dan weer de derde, en die weer zeer angst, die weer zeer, wist ik meestal wat hij zal. Maar hij wordt dan verzekerd ook. En weer een prijs. En dan zaten die verder door. We zijn verder hadden ver hängen zo op verder erop hängen. En dan hadden we dan een putje en irgendwo nog chillen. En dan deden we ook wat alright. En dan ging dat los en dan als er eindje bijna weer. Dan dat stokken op een zijde en ze kielden zeer nog. De mensen namen eenmaal dan, dan zei dat je lachen, dan valt de verder rauf op een diesel op en dan slaan ze zich door met een oor op vast en dan kielen met de andere hand helemaal de pied nog. Die zullen niet steken blijven, dat hij dan smart wordt eraf halen. Dat had ik geen gedanke over. Dat weer een duint? Dat weer onduint, want hij was Rutschein. Dus voor je dan ganz sterk en uitlich en jachten nog her alles, ja. Dat we dan die andere, die hebben we dan ook nog hier naar huis geschoven. Ja, dat weer een erlebnis, dat wordt niet vergeten. Dat en Lothar, konntest du nach Meiermal mitfahren? Nee, dan zit ik niet met die voor ik heb een zelfs gefahren. Alleen? Ja, in de groep. Ja, in de groep. Ja, ik was met de oudste en ik voer dan met dat wat pa, wat hij een beetje dan allerlei melken deden. Ja. En dan. Hoe lang duurt zo een? Ja, we brachten allemaal een goede week. Een week, hand en tree? Ja, hand en dat denk ik, want we in de heer wordt die was veel beter. En dan Pier, als je zei dan brukt het ook niet ganz een week. Maar zo. Je bracht als het maar Duitsland niet gerechnet met een week. Je had dan je lagers waar je dan te nacht blijven? Ja, daar waren meest allemaal de folderplaatsen. Ja. Daar we woten en dat we de meeste dan, de folder namen we zeer veel zelfs met. En wanneer woten we dan, we allemaal gaan ze barrière. Dat zijn ongeveer 100 kilometer, weet je? Ja, ik leef zo. Ja. Zie. En Lothar hast du dann aber noch ein anderes Erlebnis gehabt, eine Dreh oder was? Das wir gerade Jane gesagt. Ja. Alles sei ja Dreh. Ja, das wäre so, ja. Wie alt warst du dann? Nein, da wäre ich dann mal von der Lothar Jahr, weiß ich 17, 18 Jahre. Okay. Ja, kannst du mir davon vertellen? Ja, ich fuhr einmal nach der Bahn. Ich weiß aber nicht, was wir gelohnt haben. Die mensen allemaal gaan 3 vraagloden.
En dan fuhren wir auch waren naar de boon. En dat weer dreig. En dan fuhren wir auch immer weer naar halve plaats maar water, je werd steden. Beim Handfahren. En dan dat we dat weiter dat allemaal drinken. En dan als je dan zo weer käme wieder wat een boon. En dan luiden we op. En dan zei ik nog te de jongens, wel we unbedingt denken, wie straks dat je water gaan. En we willen unbedingt onze waterdingen vallen. Maar dan richten we anders niet uit. Ten terug, ja? Ja, ten terug voeren. En dan voeren we ook aan jeen und luis. Ah, je hadden dat vergeten? Ja, had ik thuis vergeten. Ja. Vergeten, water had zo goed als geen water niet meer. Vergeten daar op te vallen? Zeg ja. Hallo. Ja, en dan dan hadden we zeer denk ik in Europa zoel water nemen. En dan voer ik weer op en als het vorige jaar woont nog maar langzaam en dat slaapt ik fijn. En dan man einmal wirklich war auf und sagt, Jungs, wo sind wir? Wir sind so all weit vorbei. Wir haben mehr Rennschein Water, nicht? Bei Jungs sagt er. Na, dann hat wir, dass ich bloß wieder noch Pech war der Ost und dann wollen wir wieder vor Bad Polen nähen. Du hast einen frischen Baum, du hast einen feinen Water, da bei Dorffahren. Und dann fuhren wir auch und fuhren dann wieder überall, über den Water, all Marius. En dan weer ook zo zeer naad en weinig nog wat wie, dat weer zeerheid. En als je wat door weer, dan moet ik meer aan een strang rijden en spreken over en bouwen. En je niet ver en dan leid ik een allemaal op. En dan wil ik hem zo val maken. En dan wordt ik val uit, tuig bloos van check ik nog medallen. Dan weer lag er een duwtje vast. Ai, ai, ai. Zie je. Nou dat denk ik, hol dan nog een beetje water op. Oh, wat stonk zo zei dat ik was te denken. Bij jongens checken we eens aan wat wel wie. We gaan nog een klein neefje water in de duis. Nou, we moeten bus weer voor zo lang als we kunnen. Nou ja, en dan bereiben ze worden we alle, jeder op een wereld zaten, we willen niet noberen. Einfach bloß für sich Müll, so gut es mir die Fähigkeit zu holen, mit dat beetje wat we hadden. Dan voeren we ganz wat geen oor, dan zijn we weer mes onja, mes onja. Ja, en dan waren we dan wat haftenveldje. En dan, daar wilden we dan drinken. Oh, dan bereiben ze wel zeer langzaam drinken. Wie dan meestal daar zei dat ze veel dood drinken. Gewoon. Over wie daar weer dan schijnt het woord aan. Over ja, dan met allemaal bij en als ze weer niet rond weten konden, kon je huilen. Dan hingen zich plus dan terug en dan dat we alle tegelijk met en allemaal rondrijden wie 3 jongens. Ah, ja. En dan lang hebben we doorgedraaid, dat weer. Ja, dat weer van de reis dan. Dan hast du bij irgendwann die Frühzahn geleerd en die heb je bevrijd. Ja. En dan, wie je als Jugend aan Taub eine Gruppe en die willen we frisch aansiedelen. Ja. Hoe weet dat? Nou, we bevrieden ons met een panische mejaal, of een thuise mejaal. En ja, thuis dat weer een schwerer dan. En dus dat bevrijd ik ben van 18 jaar. En dan willen we naar Jerino trekken. Toen hebben we een frisse landje gekocht, 3 leggen weer dat, Jerino. Een zeer fijne stad weer dat. Dat ging alles dat je kon niet? Alles dat je kon niet. We hadden de comité en daar weer de zeer met bij. Die heeft ons dat vrij. Ze hadden dat uitgenomen en de Poolse handje zat. En de Feierpols dat weer min steht. Dus dat voeren we dan als jongens dan niet aan en bekijkten ze dat en lasten dat uit. En dan, wie we zeer vrouw, dat last wat we getroffen en zo. En dan dat we jongens allemaal verher de hand voeren en ontvangen daar met wat reizen meer doen. Bevrijd we wieder nog niet. Dat had ik bloos met veel leid. Dat we weer dan niet bevrijd.
Aber wie wir all en befrieden, ja, Ja. die schon lang spaziert. En dan deed je meest voor stelenstek en een huisbuur, dat deden we dan ook nog. Hoe weit af was dat van La Plata? Nee, met 100 Ook kilometer. 100 kilometer, weit af, ja. Ja, ja. En was das befriedigend? Ja, dan als je dat huis is aan je dak horen met schelpdak zo. Best een beetje aan je. Dan bevrijd je ons. Hoeveel poortjes of hoeveel trakken doorheen? 10 jongens, einer bevrijd dan is elkaar, die weer al eier van. De bevrijd door dan, maar dat weer de 10 dan ook. En dan weer de andere, dat weer 12 met familie. Zo weer Jan Chelers en Isman Fries en Ja. Funk en zo weer, Oké. dat weer de 12. Die had al familie. Die hadden een grote familie. Nou, wie weer door met de familie en wie weer dan met een ganz aanvang. Jong bevrienden. Ja, jong Welke bevrijd. jaargang weet dat ongeveer? Aan de 54 en 54 trokken deze 12 door een haan, Oké. 22. Ja. En wanneer je dan frisse daar je rinden aanvangen, dan moet je ook wel irgendwann vielleicht een school of George en zo. Ja, Moest dan ook alle je buurt worden? Ja, dat stemt. Dan weer, de anderen hadden alle Schüler. En de weekende school niet, dat weer bloos. We hadden door al een politie, die weer door Jordaan trokken ook. En die hadden een afgebroken spikker met breder. Die zijn dan doorheen en die buurde dan en had we nog een beetje aan dat jij van, dan vroegen we of we niet toch gewoon met toen een school nemen. Ja, hij leidt dat. Hij wordt door schaffen, want zij toch worden wonen, maar dat wordt aanvang staan. En dan, nou ja, dan bereiden we dat dan zo, dat wordt wie een bas voor slaap te houden. En hij had nog met mij alle breed, dan vliegen we dat dan op en dan weer de uit de school. En ook de church. Ja, het weer dan bedes. Dat weer een bedes rijden. En wie deed dan maar predje? Dat weer van de Ruudnerweide een Funk. Aha. Dat weer ook al een beetje ouder naar vorne. Die gasten hadden meer predjers en we hadden nog geen leraars of geen niks niet. En dan maalt hij maar eenmaal naar de Rijn. Ik had ons ook een beetje, hadden even betijdig gezegd, hij wil zinnig naar ons komen churchje. En of we in de church rijden hadden. Dan deden we dat aan melk voor dit church rijden. En dan zijn we dan op zu mais en we trokken zo al voor rijden, echt mijn vrouw en Jaap ook. Dan stonden we dan bij het huisje aan. Die is kwijt lang zijn we ook. En zei ik zo hier, want je niet church. Naar het halthuis. En naar het huis, zei ik dat. En dan wilde dan, wilde met een schetje gewonnen, we hebben zo alle op, en met bankje en alles. Zo zei ik dat, nou fijn. Had je wel verzingers? Nee, we hadden geen niet. Ja. Nou, zei hij, dan komt ze verzingers aan en die had hij ook. Dan moest je al maar. Dan moest wel, dat was afkwijt vraag wieder willen. Dan ben ik 23 jaar her. Ah, ja. Ja, en dan deed je alles slecht schoolbuur en churchbuur en dan heb ik zeer geschafft dat we dort kwamen. Wat deed je door akkeren of met veezucht? Ja. Nee, we hadden best een potje met de hangmaatje kunnen, zo'n brokken. En vee hadden we soms, hier was we van vee. En soms deden we zeer met bangbal. Bangbal Antine. Dat land en deden we alle met pierden handploeg. Dat we Hoe gaan wij de bangbal dan? Ja, die moesten we rijden op een La Plata. Vet La Plata, 300 kilometer gaan we. Ja, dan hadden we een vrouw die nog moesten stijgen tolen. Nou, jo, zei ik, wie wil je ook nog wieder wat buren, dan wil je dat ook nog. En deze wirtschaften wat je kochte, moest je die kreeg je krediet of moest je die afarbeiden? Ja, dat we
Ich weiß nicht, das ging monatlich, ich muss für den mit auftollen, ich werde der Toll das an und das ging so ziemlich ab halb Schuld einmal nach, das geht noch lang, was wieder betont heute, ja. Ja, da wir und so die, ja, wie, das ganze Ete, wie heute nicht, kein Geld nicht, ich habe 3000 Euro nie Geld, mit genommen, mit Geld gehabt, aber sonst haben wir alle kein Geld nicht, alle, das weiter sind, ein ganzes Jahr, dann sagt wir, dass wir so viel Bauern kriegen, dass wir können, dort ja die Schuld betont, dort kommen wir immer, was ich mal verchecken können, dann und wie lange die dort bei der Wirtschaft betont hat? Das wird dann 7 Jahre. Dann wie die am Groben, da wir die einmal Fuß betonen, mit dem Bau anträgt, meist einmal jeder Jahr. Ah, okay. Ja. Haben wir einen großen Stein vom Hort, was sie da betont haben? Ja, kenne ich aus. Ja, und dann, als sie das betont haben, das ging so sehr schein, aber mit einmal waren wir an, als wir können mal verkaufen, kriegen wir alle Männer uns Geld und wir haben keine Schuld mehr, das liegt immer aus. En die jent, had je daar als gemeente ook missionsprojecten, kon je daar eens wat maken, dan wäre daar vielleicht Omelie, Indianer oder so was? Oh, maar ja, dat geht gleich sehr lang. Wie viele Jahre, wo wir gewohnt haben, gar nicht sehr viele Jahre. Dann kann da 4 Jahre mit einer ganzen Partie, was wir da hängen, ein Paratode. Wenn ein Götter kommt, ein Licht kommt mit Wasser. Also, Karten einmal, Paratodo ist ein klein bisschen wieder, 30 Kilometer wieder. 30 Kilometer, ja. En die werden al bevergde Ansiedelden? Ja, die werden al 3 Jahre al eingefahren. Ook maar hard, 3 Jahre verder? Ja, die werden auch alle frisch, man. Okay. Ja. Und dann kam da ein Gemälde und ja, aber eine Reihe oder der andere. Und die war möglichst Toltes und dann die haben Funk wie sowieso, müsst ihr nur von wo, weiß ich nicht, auf dem wo irgendwo Eier war es, oder durch dann bloß dann dort übernommen. Dann kun je den ook als Arbeiter haben dann, auf die Wirtschaft. Dort haben sie sehr viel geholfen. Und da hast dann Familie gelernt, wie viel Kinder hat je dann? Wir hatten 9. 9 Kinder? Ja, 5 Mädchen und 4 Jungs. Die sind da alle dann abgewassen? Die alle abgewassen, ja. Ja, die haben dann auch haben sich alle befreit und haben alle Kinder. Und wir mit der größten Familie waren 3 Jahre Platte getroffen. Wie lange zijn je dan aan den Dorp dan gebleven, gewesen? In die Rhein? Ja. Die ganze Zeit. 60 Jahre. 60 Jahre? Ja. Dan zijn je nog kort zo lang hier in Loma Plata? Ja, 12 Jahre. 12 Jahre, okay. Ja, wir sind sehr gut, sehr zufrieden. Gott hat uns gesehen und geholfen. Ja, wil ik even vragen, wat kunst u van die leven zeggen? Wat hast du mit Gott erlebt und so? Dit zal de zeeën. Ja, ich würde viel sagen. Ich weiß nicht. Und Gott hat uns gesehen und wir sind so glücklich gewesen. Dort ist doch ein ganzer Denkort, viel anders. Der Denkort ändert sich auch da, wie für das, was wir nicht leben. Dort ist nicht mehr Rinder oder mit Feu. Hier hast du zum Lesen, zum Beten, und da in der Throne übergehen. Dort ist zu fassen. Und wie so spelen, dan valt je verschiedenste bij. En dat is goed. Verrest je al op eeuwigheid? Ja, weet je dat hier goed? Maar ik, als ik dan net denk, dan zie ik immer zo froh dat we dat. Jana had gezegd dat maar te weten was de bekeerd was, als je kon een kind Gottes was. Ik denk dat een Tag bereden ook om je huilen. Hier zijn ze meer oudere mensen, wo je ze meer je huilen. En dan reden we ook zo van, of we worden werkelijk seilig zijn. En nou, ik zei, dat waar we moeten weten als we een kind Gottes zijn. Want we dat
leven. Zeg Johan, dan wordt het ook. Dan stammt dat zo. Dat stammt dat, ja. En die verbindung allemaal hebben. Ja, Met de ja. bewachten. Aber ja, die Verbindung hat uns sehr viel wert. Ja, ik hoop je het heeft ook gevallen. En Ja. tot dem nächsten Mal. Ja, danke schön auch, sehr viel mal danke für das.